he's a director on the board as well to make sure that everything is in place. En hij zit ook in de raad van bestuur om erop toe te zien dat alles in goede orde verloopt. And we have made a commitment to meet at least once a month with the board. En we hebben een commitment gemaakt om in ieder geval 1 keer per maand samen te komen met de raad van bestuur. To make sure the company develops correctly. Om erop toe te zien dat het bedrijf ook goed ontwikkelt. Een paar korte vragen. 20 to 60% what you put in the big house over there, is that the average yearly growth in value of the house, the prognosis for the coming 3 years or so? De 20 tot 60% waardevermeerdering, over welke termijn gaat dat van het nieuwe huis? Yes, that is the appreciation in the value. Dat is de waardeschatting. Projected for at least 5 years. Voor tenminste 5 jaar. Because we'll have a major demand for at least 5 years. Want we zullen 5 jaar lang een grotere vraag hebben naar huizen. Dus de prijzen zullen stijgen. Okay, then about the investors box, it says 20 up to 24% over there. Is that the average over the last 3 years or? Het cijfer van 24%. Is dat het gemiddelde over de afgelopen jaren? This is only in the bridging finance program, and this program has only been running now for approximately 18 months. Dit programma van de overbruggingsfinanciering loopt nu 18 maanden. But this is not average interest, this is actual interest. Maar dit is because it feitelijke gets charged rente. every month. Elke maand 2% rente. And about, you ask the person that buys the new house, you ask him for the 6 to 8 weeks, you ask him a certain percentage. Yes. How much is that percentage? Hoeveel rente rekent u voor het geld wat u verstrekt in die 6 tot 8 weken aan de persoon die het nieuwe huis koopt? We charge him between 4 and 5%. Tussen 4 en 5%. Which is given to the investor. En dat wordt aan de belegger gegeven. It's given to the administration people, which is the attorneys. En de mensen die het administratief afhandelen. To Hope of Africa. Nou, en er gaat ook wat van naar Hope of Africa. And we have to give some of the percentage to the company in Holland. En het bedrijf in Nederland ontvangt ook een bepaald gedeelte. To run the administration. Om administratief te kunnen runnen. Okay, how much money is now invested in that investors box? We have got in the investors box. Hoeveel geld zit er in de investors box? 3 million plus. Nu 3 miljoen rand. Meer dan 3 miljoen rand. How much is the total assets of Hope of Africa currently? De activa van Hope of Africa. Hoeveel bedragen die nu? The total assets of Hope of Africa is in excess of 40 million. Meer dan 40 miljoen rand. That includes all our projects that we pursue. Ja. En dank u voor uw komst. Hoe zit het met de arme koper die zo'n huis koopt en die overbruggingskrediet krijgt van 100.000 rand? Die betaalt dan wel minimaal 30%, neem ik aan. The bridging financing. How much interest does the poor guy pay on this bridging interest? Between 4 and 6%. Tussen 4 en 6% voor die 6 tot 8 weken. Per Only maand. for that period. Nee, alleen voor die periode. It's an absolute amount. It's only for the short period. Ja. Voor die 6 tot 8 weken betaalt hij 4 tot 6% van het bedrag. But we lend the money to different people every month. Maar we lenen de bedragen die ingelegd worden aan verschillende mensen. So one person is not paying a huge interest rate for the year. Dus over een jaar gezien is er niet één iemand die een enorm rentepercentage betaalt, maar over een jaar gezien is er met dat geld heel veel rente ingekomen. Is there a minimum investment or a maximum amount for investment? For Europe? Voor Europa? We've got an application form here, which is through Robert Jan's company. We hebben een aanvraagformulier via het kantoor van Robert Jan. And the minimum has been set at 15,000 euros. En het minimum is gezet op 15.000 euro. But you don't have to invest only one time. You can invest
more money on a monthly basis. Maar je kunt natuurlijk ook meer op maandelijkse basis investeren. So if you want to test the program, Dus als je het programma wilt testen, you can test it for a few months. kun je het een paar maanden testen. If you want to increase, then after En dan zou je een grotere inleg kunnen doen. Hoe lang beleg je dat geld? Investeren? What period is the investment for? the minimum period is 13 months. De minimumperiode dat het geld ingelegd moet worden is 13 maanden. But you can give 1 month's notice if you want to withdraw your money. Maar je kunt met een opzegtermijn van 1 maand je geld weer terugkrijgen. Er was ook sprake van een verzekering. There was an insurance. Is the money insured? We guarantee the currency fluctuation. So if you invest a certain amount of money, De valutaschommelingen, die worden gegarandeerd. you will be guaranteed that you will receive the same amount of capital. Dus de garantie is dat je hetzelfde bedrag weer terug ontvangt. Plus interest. 2 more questions. Het begin is mij niet helemaal duidelijk of er recht op hypotheek of recht op onderpand is. Is there a mortgage or a pledge? In welk deel? Nou, ik denk, is er een recht op hypotheek op het eerste huis? Is there a mortgage on the first house? No. No. Some houses have mortgage. Nee, ik bedoel, de overbruggingskrediet, Ja. gebeurt dat tegen een onderpand, tegen een recht op hypotheek? The bridging financing, is that secured by a mortgage or by a pledge or what? It is secured by a mortgage. Door een hypotheek. Tweede pand. On the second house. Yes, the bank takes the mortgage out on year, Maar de bank vestigt dus een hypotheek daarop. and the investment is secured by a irrevocable guarantee between the attorneys. En de investering, de belegging wordt gegarandeerd door een onherroepelijke, niet intrekbare garantie tussen de notarissen of de advocaten. Dus het recht op een onderpand is eigenlijk ontleend aan het recht op onderpand van de bank. So basically this is secured by the bank in the end. That's what he's asking. The house is secured. Het huis wel. De bank gaat in. Okay. Yes. Also buys for that house for the house because the house is sold. The first house is sold also. Yes. 100,000. Yes. So the guarantee is also already there. Yeah, yes, because they have ownership of the first house, so they have title to the first house, and that's the guarantee. De garantie is ook de eigendomsakte van het eerste huis. Dat is meestal niet gehypothekeerd en dat is ook een waarde die daarin wordt vertegenwoordigd. Voor de periode van overbrugging is er geen extra recht op hypotheek. But there is no extra form of mortgage for this bridging period. The irrevocable guarantee is the guarantee. Dat is de onherroepelijke garantie die notarissen aan elkaar geven. En dat is weer verzekerd door de beroepsorganisatie die daar garanties op The geeft. banks work the same way En de banken die werken op dezelfde manier. on guarantees. Die werken met garanties, onderlinge garanties. Andere vraag. Dat ben je net afhankelijk van vraag en aanbod. Kan het gebeuren dat je veel geld aanbrengt? Is it possible that we offer too much money for the investor, given the situation on the market of demand and supply? Someone said you must, if the investor gets too much, they must make a donation to Hope of Africa. That's serious, you can make a Als je donation. geld over hebt, maar doe dan een schenking. We do, our principle is to put back most of this money into the communities again, so we are. Onze insteek is om zoveel mogelijk van het geld weer terug te sluizen in de gemeenschap. So we are not taking from the people and filling our pockets. Dus onze insteek is niet het We geld van de taking mensen on the nemen en people het in to onze help eigen other zakken people, poor steken. people. Nee, wij willen daarmee andere mensen helpen. Nee, dat snap ik. Maar historisch gezien is er een evenwicht, zeg maar, een markt, een evenwicht rond de 6 tot 8% ongeveer. Je zegt zelf al, we kunnen 5 jaar vooruit kijken, verder kunnen we niet kijken. Ja. Dat betekent dus, u zegt zelf ook, het rendement is afhankelijk van vraag en aanbod.
is kennelijk veel te laag. Maar er kan ook te veel aanbod komen, want dit rendement is erg aantrekkelijk. Dus er kan te veel aanbod komen, zodat het rendement op elkaar wordt pakken. Okay, there can be an over investment because too many people are attracted by the interest rate of 2% per month. We are not, as Pastor Jay said, I think that is what Pastor Jay was trying to convey, that we have not opened this product to the whole market yet. Dus we hebben dit product niet aangeboden aan de hele markt. And we won't open it to everyone. En we zullen het ook niet openstellen aan iedereen. We're only offering that to Christians. We bieden het alleen aan christenen. And there will be a demand for at least 5 years. There will be a demand for at Die least 5 vraag op years. die markt die zal zeker 5 jaar nog blijven voortbestaan. And the transfers that go through En de overdrachten die doorgaan in South Africa in Zuid-Afrika, of property transactions de eigendomstransacties, ranges between dat ligt tussen 5 and 10 billion rand a month. 5 tot 10 miljard rand per maand. Billion. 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 Billion, dat is miljard. Billiard. Miljard. Billiard. 1000 million. Yes. So there will be a very big demand Dus er is een grote vraag for the next 5 years. en dat zal de komende 5 jaar blijven aanhouden. Wat gebeurt als u een concurrent krijgt die tegen lagere rentes... What happens when a competitor arises with better interest rates or lower interest rates here? We, okay. We have a very well-developed network in South Africa We hebben een heel goed ontwikkeld netwerk in Zuid-Afrika. for this type of financing Voor dit soort financiering, and development finance. ontwikkelingsfinanciering, Hope of Africa is one of the only organizations is Hope of Africa een van de weinige organisaties currently op dit moment that can offer a full spectrum die dat hele spectrum kunnen aanbieden of financial support van die financiële ondersteuning to the communities now. aan de gemeenschap. So even if there's more competitors, Dus zelfs wanneer er meer concurrenten opstaan, we would still have a demand because we are also connected with all the churches in South hebben we nog Africa. steeds kunnen we over die vraag beschikken omdat we dat netwerk hebben van die kerken in Zuid-Afrika. And 70% of the population go to church in South En Africa. in Zuid-Afrika gaat 70% van de mensen naar de kerk. We have a population of almost 50 million people. We hebben bijna 50 miljoen mensen in Zuid-Afrika. And Hope of Africa as a network En Hope of Africa heeft een netwerk amongst most of the churches in South Africa. Waartoe de meeste kerken in Zuid-Afrika behoren. So Christians would normally come to us first. Dus het is gebruikelijk dat christenen eerst naar ons komen. Is er echt nog geen relatie met Jezus Christus? Iedereen die naar een kerk gaat, heeft nog geen relatie met Jezus Christus. Not everybody who visits a church has a relationship with Jesus Christ. Ja, ons weet het. Definitief. Nou, hij weet het. Ons help die kerken ook en ons leer hulle. Ja. Dis wat ons doen. Aan die brossuur, jy kan sien daar, ons werk met die kerkleiers om hulle te leer en ons gebruik van onze profete om hulle op te lei. De koers van een rand, ik weet niet waar dat is. What is the exchange rate for a rand expressed into euros? It's been ranging between 7.9 and 8.17 for the last month and a half. En dan die 20 tot 60% waardestijging, dat houdt in dat het huis van 200.000 met 5 jaar, als je 40% rekent, dan zou die op 600.000 zitten. Als je 20% is, is die 25%, dan is die verdubbeld. Die huiswaarde? Ja. Ja, ik kan verdubbelen. De waarde van het huis kan verdubbelen. En als het eerst in 5 jaar, en als het 40% is, dan komt er nog een keer 200.000. Oorbruggen. Nou, dat is 20% tot 60%.
is te duur om dan gaan ons die mense te seermaak want is te veel vir hulle om te betaal. Is beter vir die bank vir die langer termyn. Mag ik ook terugkomen op de vraag van net? Wat gaat de Nederlandse stichting doen die naast de bank komt aan doelen? Zijn dat andere doelen als Hoop voor Afrika? Dus kunnen we, en hoe kan je als Of the foundation inspraak that operates in Holland. And is it possible to have a participation as an investor in the formulation of the purposes, of the goals? Yes, we discussed that at length and we have already agreed. Dat hebben we al besproken en daar zijn we ook al uit. That the overall objectives Dat de algemene doelstellingen will be exactly the same as Hope of Africa. dezelfde zullen zijn als Hope of Africa. That's one of the reasons we went into the partnership. En dat is een van de redenen waarom wij deze samenwerking zijn aangegaan. And there's no negotiation in terms of the objectives. Dus er is geen onderhandeling geweest in de termen, als het gaat om doelstellingen. But local advisors will get involved. Maar plaatselijke adviseurs en consultants zullen wel erbij betrokken worden. To develop objectives that will fit Europe. Om doelen te formuleren, doelstellingen die passen binnen Nederland en Europa. So you are most welcome to interact with Robert. Yeah. Dus als u ideeën heeft. In fact, we see the board of directors growing over time here in Holland. En wat wij zien is dat de raad van bestuur zal uitgroeien de komende tijd. We discussed this with your central bank man yesterday. En dat hebben we ook bij de bank zo besproken. And we want Holland to partner with us in developing a international Christian bank. En we willen dat we samenwerken om uiteindelijk een internationale christelijke bank te stichten, op te zetten. We have in Europe already church organizations with many thousands of people that is waiting to join the Christian bank. En we hebben al duizenden mensen in verschillende christenorganisaties in Europa die zitten te wachten om mee te gaan doen hierin. And you will get more information on that. En u zult daar ook nog meer informatie over krijgen. Het doel is winst maken. Wat wordt geherinvesteerd? Welk deel wordt geherinvesteerd? Welk deel is gebruikt voor projecten? En welk deel gaat terug naar de belegger? The investor gets the biggest percentage of the interest. Van de rente krijgt de belegger het grootste deel. So the investor gets the 2%. 2%. Every month. Elke maand. And for the administration. En voor het administratieve gedeelte. Over here. Daar. With the attorneys. Met de actes en dergelijke. That is about 1.5%. Daar gaat ongeveer 1,5% in zitten. And Hope of Africa. En Hope of Africa. Would also make 1.5%. Krijgt ook 1,5%. And the administration here. En hier het administratieve gedeelte. Could also have 1.5%. Zal ook 1,5% krijgen ongeveer. And from our money. En van ons geld. We will invest at least 50%. Zullen we tenminste 50% investeren. Back into community development. In ontwikkelingsprojecten in de samenleving. If we have other people working in the process. Wanneer we andere mensen hebben die daar ook mee actief zijn in het proces. Like property agents. Dus bijvoorbeeld makelaars. And any other agent. Of andere mensen die iets doen. In South Africa. In Zuid-Afrika. We also have to pay them. Moeten we hen ook betalen. But that don't affect the investors' money. Maar dat zal niet worden afgewenteld op het geld van de belegger. The client has to pay for that. Daar moet de klant voor betalen. If it's too risky. En wanneer de risico's te groot zijn. Or if we see the transaction is not as secure as what we wanted. En als de transactie niet zo zeker lijkt als dat wij het willen hebben. And you could have that type of situation. En dat kan best voorkomen. Then the client would have to pay for any type of risk. For any risk. Dan is het risico wordt volledig afgewenteld op de klant. Like the banks does. Dus bijvoorbeeld de bank. If
any client don't fit the description of, say, a lending product, Als een klant niet voldoet aan de eisen die worden gesteld aan een leningsproduct, they charge you a higher rate so they can insure their risk. dan gaan ze een hoger tarief in rekening brengen om dat extra risico te verzekeren. Can we have that as the last question? Mag dat de laatste vraag zijn? We are here for a few days still, We zijn hier een aantal dagen. and anyone that wants to sit down and talk with us, Dus mensen die dieper met ons willen doorpraten, through Robert Jan and his team, doe dat via Robert-Jan en zijn team. we are most willing to do Dan that. zijn wij meer dan bereid om dat te doen. So can we take one more question? Dus 1 vraag nog. During that bridging period of 6 weeks, is there a chance that the 200,000 rand deal falls through? And it fails, and then what do you do? Wat gebeurt er als in die periode van 6 en 8 weken dat die deal van het tweede huis dat niet doorgaat? Wat doe je dan? It can happen, Dat kan gebeuren, but the 100,000 maar de 100.000 is deposited with the attorney, die ligt in een depot bij deze advocaat of de notaris. and he will not pay over money En hij zal geen geld overmaken until all the conditions have been met tot aan alle voorwaarden voor het eerste huis zijn voldaan. of the sale of that house. Dat moet verkocht zijn. The banks work the same way. En de bank werkt op dezelfde manier. They deposit the money with the attorney. They deposit the money with the attorney. Ze zetten het geld in depot bij die notaris. And he holds it until all the conditions are met. En hij beheert dat geld totdat aan alle voorwaarden is voldaan. Okay. The last vraag. No? Hij heeft de allerlaatste vraag. Okay. Is er sprake van een gecertificeerde jaarrekening? Is there a certified annual account? Are there certified by an accountant, certified annual accounts? So, Yes. ja, ja. En geldt dat voor de Zuid-Afrikaanse vestiging? Voor de Nederlandse vestiging? For which country is it certified? For Africa? Our accounts will be certified for South Africa, Onze jaarrekeningen die zijn gecertificeerd voor Zuid-Afrika. and the account in the corporation in Holland will be certified by accountants in Holland. En de jaarrekeningen van de Nederlandse onderneming zullen in Nederland door een accountant worden gecertificeerd. Thank you very much. Robert Jan has applications Dank jullie allemaal. Robert-Jan heeft aanmeldingsformulieren, for aanvraagformulieren. participation in this program, Voor deelname in dit programma. and we look forward to partnering with you En we zien er naar uit om met u samen te werken. to accomplish God's purpose. Om de doelen van God te bereiken. Thank you for having me in Holland. Dank u voor de gastvrijheid. And you are most welcome to visit Cape Town or South Africa at any time.